Goedemiddag en welkom bij Joet. Alle 6 vertochten in de zaak Redmar Smedema binnen Joet vrij sprutsen. Nevens de rechtbank is het net te bewijzen wat de 16-jarige Redmar Smedema verleden in april slijn had in Club Q in Wadburgum. En dus kunnen net iemand verantwoordelijk houden worden van zijn deer. Opluchting van de iemand, teleurstelling bij de oor. Ik kan me voorstellen dat hij een mem breed binnen van de verdachten die er zitten. Dus dat kan ik me heel goed voorstellen. Voor u is het wel even van ja, we hadden altijd vregen om een weerhit. We hadden altijd vregen als die jongens vertellen worden. En nou lijkt het of wordt het beleend als je maar stilhouden. Daar hebben we wel moeite mee als gezin. Smedema hoopt dat het OM in hege beroep gaat. Het opheffen van de gemeente Boasterhim is weer een stap dichterbij. Er lijkt nou een concreet werindelingsvaststel. Boasterhim wordt op 1 januari 2014 opheven en verdeeld op 4 gemeenten. Ljouwert, Jereveen, Zuidwest-Friesland en Skasterlaan. De 4 belutsen gemeenten gaan ook concrete afspraken maken over de boelskiering. Nou, we hebben met de herindelingspartners afgesproken dat de voorzieningen zoals die nu zijn in Boasterhim, en dan heb je het met name over scholen en dat soort zaken, in stand worden gehouden. Maar uiteraard wel, en dat kunt u zich voorstellen, straks afgestemd op de verdeling zoals dat ook in de nieuwe gemeenten is. Boasterhim zit nog heel tijd onder curatele. De Driek zal de tekwatten onvullen. In Noord-Friesland moeten 4 van de 9 bibliotheken de dwarren sluiten. Het gaat om de bibliotheken van Hollem, Damwoudt, Veenwouden en Kollemesweg. En verder moet Boetenpost of Kolm dicht. Van ontemooi Tolewier moet er een soort van squallenbibliotheek komen. Voor volwassenen moet er een van de bibliotheken die diepen bloot. Er komt in Wolvengeer geen speciale informatiebijeenkomst door de lugubere Graafskoningszaak. Uit een inventarisatie in de buurt blijkt dat er geen verlet is van zijn bijeenkomst. Burgemeester van Klaveren had Juste Joen nog wel met de belutsen familie praat. Juste werd bekend dat een 52-jarige man uit Wolvengeer zijn huid opgeroven had. Daarna had er hem in het wetter van de skipsleert smieten. Bij het Woudergemaal op een Lemmer had prinses Margriet van der Midden het nieuwe beziekencentrum openen. Het beziekencentrum is mooi in Brege verboend met het Woudergemaal. In het centrum is te zien hoe het wetenschap ervoor zorgt dat de Friesen droege voeten houden. Waarbij het rek van alles te dwaan en te zien. Met het nieuwe beziekencentrum hoopt de stichting alle jaren zo'n 25.000 beziekers te loeken. Joet en morgen is het gemaal in bedrijf en open voor publiek. In Starum is zo'n juster de oude sluis weer ingebroek. Het had alles te krijgen met de reparatie van een orensluis in de stad, de Johan Frieso sluis. Die is tijdelijk dicht voor het skipvaartverkeer. Voor de sluiswachter is het weer even wennen. Want de oude sluis moet met de hand bezinnen worden. Dit is al wat oors in de naaie sluis. Ja, dit is een volle molen. Als we net te lang deur nou, je kan een paar weken dan moet dat makkelijk kennen. De Johan Frieso sluis is onder mijn orenwieken vrij dicht. Er worden nieuwe sluisdwarren geplaatst. De sluis wordt tak om hier ook uitbreiden om het verbod makkelijker te maken om vlug terug te varen. En dan ben we daar aan de waarsverwachting. Vannacht is het bewolkt en de temperatuur zakt naar een graad als 11. En morgen ook bewolkt, morgenmiddag en joen valt de rein en de zuidwestenwind is krachtig. Het is morgen maximaal 18 graden. En ons af je het nijs in het kwad. Meer nijs in de jood van Saus horen. Nog een mooie dag verder.